Goed, ja, kijk, welkom aan jullie allemaal. And especially welcome to Mahamati, of course, our special guest tonight. Thank you. I will say a few words in Dutch, okay? No doubt Vajrapani will tell you what I'm saying. I hope so. Mahamati, wel de meesten onder jullie kennen Mahamati, denk ik. En hij is al jaren onze mentor. Wij noemen het president. Onze mentor van onze sangha. En ik kan eigenlijk persoonlijk getuigen dat hij al jaren echt een immens goede ondersteuning is in de vriendschap die hij geeft. Maar specifiek ook, wat ik net bedacht, is dat hij, als wij het spirituele leven willen leiden, is dat sowieso heel ondersteunend en behulpzaam dat we dat in een gemeenschap doen. Tenzij dat je een uitzonderlijk iemand bent. Maar de meeste van ons, of wij allemaal, hebben een spirituele gemeenschap nodig. En als je verder of dieper wil gaan op het pad, heb je ook een spirituele gids nodig. En natuurlijk, Boeddha Shakyamuni is zo'n uitstekende, uitmuntende, excellente spirituele gids. En dat geldt even goed voor Sangharakshita. Maar op een ander niveau, zal ik maar zeggen, kan ik heel erg getuigen van Mahamati dat hij een uitstekende spirituele gids is. En in die zin kan ik hem zeer sterk aanbevelen. En ik ben dankbaar dat hij in mijn leven is. Sowieso. Yes, so very, very happy to be with you. Yeah, and later on I might be saying what I mean by happy. But when I say I'm happy, I really am happy to be with you. Are you going to translate? Ja, dus dat hij heel gelukkig is dat hij hier is en straks zal hij meer zeggen over gelukkig zijn. Yeah, it always gives me pleasure that when I visit Gent or any other center where I'm not usually there, first of all to meet quite a lot of old friends, those of you that I know we've met before, maybe even in some cases a long time ago. Mm-hmm. Een van de dingen waar hij van geniet is als hij verschillende centra van Triratna bezoekt, is dat hij mensen van vroeger, oude vrienden, terugziet. But certainly gives me equal pleasure to meet with some of you I've not seen before, because if that wasn't the case, then the sangha wouldn't be alive, really, and going out into the world and welcoming new people to join us. Maar het doet hem dus evenveel of even goed deugd om nieuwe mensen te zien, omdat dat ook een teken is dat de sangha, de gemeenschap, groeiend is, levendig blijft. Want dat is toch ook een bedoeling, of de bedoeling van de sangha, namelijk uitreiken naar de wereld. I'm going to start by a recollection when there was a conference in Berlin in 1992. Hij begint met een herinnering aan een conferentie in Berlijn in 1992. Now, I don't know, Akasha Surya, you probably were there. I wasn't there, but I know which one you mean. You know, yes, you certainly did. So, the conference, well, of course, it was 3 years after the coming down of the Berlin Wall, wasn't it? And the conference was held in East Berlin in this huge, I don't really know what it was, but it was a very large building, and it was a conference bringing together Buddhists from all the different sanghas that were in Europe at that time, 30 years ago. Mm-hmm. Dus dat was 3 jaar na de val van de muur in Berlijn en dat was een grote bijeenkomst van boeddhisten, sanghas, verschillende sanghas in Europa. En Sangharakshita was daar ook. Ja. And the chief guest was the Dalai Lama, except that the Dalai Lama was not well and he couldn't come. He actually didn't come. Dus de hoofdgast was de Dalai Lama, maar die was ziek geworden en kon niet komen.
But the idea was that a whole number of teachers would actually be together in a hotel, as well as the conference, when they would give talks, and they would get to know each other. And of course, it was a bit this sad thing. The Dalai Lama wasn't there. I'm sure everybody was looking forward to spending time with the Dalai Lama, but also with each other. Mm-hmm. Dus het idee was ook dat de leraren, de sprekers ook van die conferentie, die daar samen waren, met elkaar op hotel of in hetzelfde hotel zaten om elkaar beter te leren kennen. Yeah, and one of the teachers invited was Sangharakshita, the founder of Triratna, the English Buddhist monk who founded Triratna back in 1967. Ja, en een van de genodigden was de Sangharakshita, die in 1967, toen hij nog als boeddhistische monnik ook in Engeland de beweging startte. Yeah, in fact, he knew that he had quite a number of occasions to meet the Dalai Lama when he'd lived in India. And in fact, recently, one of my friends produced a video, which is on our sangharakshita.org website, which shows some of these connections between Sangharakshita and the Dalai Lama. It was just produced last week. You can find it on the sangharakshita.org blog. Mm-hmm. Dus Sangharakshita had toen hij in India verbleef, woonde, heel wat gelegenheid of verschillende gelegenheden om de Dalai Lama te ontmoeten. En Mahamati vermeldt net ook dat er op de website van... is het die early in-house? Sangharakshita.org. Sangharakshita.org, dat er een nieuwe video is. Blog. Or maybe, anyway, you'll find it. Blog. Yeah. Early in-house blog. Yeah. So, anyway, why I'm telling you this is there was at the end of the conference, all the teachers, there were various teachers there. Was Thich Nhat Hanh, who's very well known. There was Sogyal Rinpoche, the author, for example, of Tibetan Living and Dying. There was Sangharakshita, and there were some others. And Ayakema, the great German Theravadin nun, wonderful woman. Yeah. Dus een aantal bekende mensen waren daar in ieder geval, zoals Thich Nhat Hanh, Sogyal Rinpoche, bekend van het boek van Leven en Sterven, Ayakema ook, een Duitse man. Yeah. And they all gave their own talks, and at the end there was a panel question and answer session. Yeah, panel questions. Mm-hmm. Dus en ze gaven allemaal lezingen en op het einde was er een panelgesprek. Actually, you can find this whole video of this on another. This is something dear to my heart because it's a charity that I'm partly responsible for. You can find the video of that 1992, the whole hour and a half, on Video Sangha, Triratna video. Dus dat is ook te vinden op Video Sangha, die video van 92. Anyway, one of the questions was something like, when somebody comes to a Buddhist center, what is the most important thing when they that they should first find when they come to a Buddhist center? Dus een van de vragen was, als je naar een boeddhistisch centrum gaat, wat is het belangrijkste dat je daar kan aantreffen? So Thich Nhat Hanh, he gave a very good answer. He said, what you want them to find when they come is that people are happy. Dus Thich Nhat Hanh gaf een heel goed antwoord op die vraag. En hij zei, ja, wat je wel zou willen is dat als je mensen aantreft in een boeddhistisch centrum, is dat ze gelukkig zijn. And Sangharakshita gave the answer. He said something like, he said, well, that's good. I don't know what he said exactly. You'd have to check the video. But what he did say was, he thought a bit differently. Mm-hmm. Sangharakshita antwoordde, Mahamati meldt dat hij dus niet precies weet wat hij zei, maar dat je kan checken. Maar dat hij een beetje anders dacht. I mean, he didn't say, you want to find people who are unhappy. He didn't say that.
Je zei dus wel niet dat je gaat mensen vinden die ongelukkig zijn. But what he did say was, he said, what you really want to find, or what you can hope to find, is people who are friendly. Maar hij zei wel van wat je mag hopen te vinden in een boeddhistisch centrum, mensen die vriendelijk zijn. But there was a reason, and he explained this. He said, it's not always possible to be happy, but we can always be friendly. En de reden daartoe, zegt hij, of zei hij, is het is niet altijd mogelijk om gelukkig te zijn, maar het is wel altijd mogelijk om vriendelijk te zijn. So I'm going to pursue this as time goes on, but definitely in our Dharma life, Buddhist life, spiritual practice, we're not going to be happy all the time. Dus in ons dharma leven, in onze beoefening, zullen we niet altijd gelukkig zijn. And if we want to be happy all the time, we're going to be not just disappointed, but in a way not approaching things in a very helpful way. Dus en als we zouden willen altijd gelukkig zijn, dan wacht ons teleurstelling. Because we'll be ignoring those times when we feel differently. We won't be honest with ourselves. Ja, we zouden niet eerlijk zijn met onszelf en die momenten waarop we ons anders voelen, ja, zouden we dan negeren of ontkennen. And in order to transform ourselves, we have to address the whole person. Yeah, the person who is happy, unhappy. We have to address the pleasure in our lives and the pain. En om onszelf volledig, maar dan ook geheel volledig te transformeren, moeten we alles transformeren, zowel de plezierige kanten als de pijnlijke kanten. Yeah, but certainly we can be friendly even when we're not feeling so good. Maar wat zeker is zelfs als we ons niet zo goed voelen, dat we wel vriendelijk kunnen zijn. Anyway, I'll come back to that in a moment. I'll just mention one or two other things that happened in Berlin. Je komt daar dus straks wel op terug, maar nu eventjes 2 dingen die je wil vermelden die ook nog gebeurden in Berlijn. It's the one time I know of when a Sangha Rakshita demonstrated supernormal powers. Het is het enige moment waarop Mahamati, of waarvan Mahamati weet dat Sangha Rakshita bovennatuurlijke vermogens toonde. The Pali, the Buddhist texts are very clear. Supernormal powers have no real importance in spiritual progress whatsoever. In boeddhistische teksten wordt het vrij duidelijk gemaakt dat bovennatuurlijke vermogens geen enkele waarde hebben in het spirituele. But they could be a byproduct of our practice. But even then, the Buddha was very clear. If somebody has got a supernormal power, like they can read minds, they can walk through walls, they should not be proud about it. They should not sort of, they should not, as we say in English, show off. Ja. Dus als je straks door een muur loopt, moet je niet denken dat je speciaal bent. I translated a little bit. I'm sure you did. Anyway, what happened? I have to tell you, I wasn't there, but I heard about it. Ja, dus hij was daar zelf niet, Mahamati, maar hij heeft ervan gehoord. Sangha Rakshita had known Sogyal Rinpoche quite well in Kalimpong. In fact, Sogyal Rinpoche was a bit younger than Sangha Rakshita, and Sangha Rakshita taught him English in Kalimpong in the 1950s and early 60s. Sangha Rakshita kende Sogyal Rinpoche vrij goed en toen hij in Kalimpong woonde, leerde hij aan Sogyal Engels, dus toen Sogyal Rinpoche een klein jongetje was. So Sogyal Rinpoche and Sangha Rakshita decided on one of the days that they would go out to a restaurant for lunch with some of their disciples. So a group of them went out to a restaurant. Dus op een bepaald moment gingen ze lunchen in een restaurant, Sogyal en Sangha Rakshita, met een aantal van hun leerlingen. And what I heard from some of my friends, Sogyal Rinpoche was at one end of the table talking with some people,
Sangharakshita at the other and talking with some others. Wat hij van een van zijn vrienden hoorde, is dat de Sogyal Rinpoche aan de ene kant van de tafel aan het praten was met een paar van zijn vrienden en Sangharakshita aan de andere kant. And at his end of the table, Sogyal was, he was playing a bit of a game. He had something in his hand, and his hand was closed, or it was covered. And he was saying, "Can you guess what is in my hand?" En Sogyal speelde dus een spelletje en hield zijn hand gesloten en hij hield iets in zijn hand vast en vroeg, kunnen jullie raden wat ik vasthoud in mijn hand? And people were guessing, but they were just getting it wrong. And Sogyal Rinpoche, obviously, he was laughing a lot. He found it. It was quite amusing. Ja, en Sogyal Rinpoche amuseerde zich dus omdat niemand kon raden wat er in zijn hand verborgen was. And Sangharakshita, he wasn't taking much interest, but then he just looked up and he said, "In your hand is a piece of the Berlin Wall." Mm-hmm. And it was true. It was. En de Sangharakshita was niet echt bezig met dat gesprek, maar hij keek op en hij zei, in jouw hand hou je een stukje van de Berlijnse muur vast. So I don't know whether Sogyal Rinpoche was impressed, but anyway, Sangharakshita got that right. Mm-hmm. Dus, ik weet niet, zegt Mahamati, of Sogyal onder de indruk was, maar Sangharakshita had het juist. But I want to come back to the main serious, as it were, theme for what I'm going to say. I'm going to talk a bit and then allow a bit of, leave some time for questions if you want to ask any questions, which is the theme of happiness. Maar nu wil hij dus wat meer zeggen over het thema geluk en daarna is er eventueel nog ruimte voor vragen. Because indeed, happiness is central to the whole sort of a vision of leading a Buddhist life, as a Dharma life. Geluk staat vrij centraal in de visie van een spiritueel leven dat je leidt. Yeah, at first I won't exactly define happiness. I mean, whole books are written about happiness. There's a whole kind of happiness sort of movement in a way, far beyond Buddhists. Like, what is happiness and how to be happy, from all different points of view. Het is niet zijn bedoeling om een definitie van geluk te geven. Er zijn heel veel boeken over geschreven. Er is ook een echte ganse stroming of beweging, of hoe je dat je het ook wil noemen, die zich bezighoudt met wat geluk is. But for sure, we can say happiness must be so important because according to the Buddha's teaching, he taught suffering, the causes of suffering, the end of suffering, and the path to the end of suffering. And obviously, where there's no suffering, there's happiness. Het is duidelijk dat geluk heel erg belangrijk is, want de Boeddha onderrichtte dat er lijden is, dat er een oorsprong is van lijden, dat er een einde kan gemaakt worden aan lijden en dat er een edelpad is dat wegvoert van lijden. Dus het is duidelijk, als er geen lijden is, is er geluk. And one of the most important practices to find out what happiness is and to cultivate it, we did just now the Metta Bhavana, the development of universal loving kindness. We just did that meditation. En een van de beste manieren om uit te vinden wat geluk kan zijn of is de meditatie Metta Bhavana doen. So I'm going to talk a little bit about the Metta Bhavana and then about the practices that lead on from that, which are known as the four Brahma Viharas. Many of you will be familiar with these. The four Brahma Viharas, or the four divine abodes. Hij zal dus over de Metta Bhavana spreken en dan ook wat over de Brahma Viharas. De Brahma Viharas die voortkomen uit Metta. En ja, Brahma Viharas kun je vertalen als de 4 goddelijke verblijven. Probably one of there are many reasons why we may not always
be happy? Er zijn vele redenen, of er kunnen vele redenen zijn waarom we niet altijd gelukkig zijn. I mean, actually, one could ask the question, one could ask oneself the question, to what extent is one ever really happy? En je kan je ook terecht de vraag stellen, in welke mate is iemand ooit echt gelukkig? And it'd be good not to be afraid to ask that question. En we moeten ook niet bang zijn om die vraag te stellen. Happiness is more than experiencing pleasure. Geluk is meer dan alleen maar plezier beleven. But happiness, at least we can say, happiness is where life has meaning and we feel, great word, at peace with life. You could say we feel at peace. Maar in verband met geluk kunnen we zeggen dat er vrede is. En what did you say also? Apart from peace? When life has meaning. Meaning, yes. Dus dat het leven ook betekenis, zingeving heeft. And some of the obstacle to happiness might be we can't find sufficient meaning in life. Ja, mogelijke hindernissen, of een van de mogelijke hindernissen om geen geluk te vinden, niet gelukkig te zijn, is dat we geen betekenis of zingeving vinden in het leven. For example, there is so much suffering, how can one possibly be happy? I mean, there's so much suffering in the world, how can I possibly be happy? Er is zoveel lijden in de wereld, dus kun je de vraag stellen, hoe is het ooit mogelijk dat ik gelukkig ben? And some of the suffering is mind created, a lot of it is mind created, but not all of it is mind created. Yeah. Een deel van het lijden is mind gecreëerd, dus door mind geschapen, maar niet alle. Not all by any means. An earthquake is not mind created, the earthquake in Turkey. Bijvoorbeeld de aardbeving in Turkije is helemaal niet door mind gecreëerd. More could have been done to make less people to have died. That is true. And to that extent it was mind created, but those who suffered were probably not responsible. Het is waar dat je kan zeggen dat er waarschijnlijk meer zou kunnen gedaan zijn om minder doden te hebben. Maar degenen die daardoor lijden, zijn daar niet verantwoordelijk voor. We are born more or less healthy. Our health, we often can't explain why. Some people enjoy much better health than others, and even some people are born with physical disabilities and so on. Wij allen hier zijn min of meer gezond geboren, alhoewel er verschillen zijn, bijvoorbeeld in fysieke beperkingen. De een is wat fysieke conditie betreft, wat beperkter dan de andere. At any moment there is in a way you could say an unimaginable amount of suffering in the world. I mean, and I don't know I don't think you probably would need to do a survey or some scholarly analysis. I would imagine there is much, much more suffering than happiness in the world. I would think that is likely. Je kan eigenlijk zeggen dat er een onvoorstelbare hoeveelheid lijden is. En hij veronderstelt ook dat je niet echt een studie nodig hebt om te zeggen dat er meer lijden is in de wereld dan geluk. But actually, at any moment, a lot of people are happy. En tegelijk, op elk moment, zijn er ook veel mensen gelukkig. Right now, for example, all over the world, mothers have just given birth. And there's such a relief, and they're feeling so delighted, and the father's feeling very pleased with himself. I hope so. Just to give one small common example. Dus op dit moment zijn er ook, ik weet niet hoeveel moeders die geboorte geven of die kind baren. En dat de vaders dan ook natuurlijk blij zijn.
So, Hoop ik. so one of the obstacles to happiness is that we don't allow ourselves to be happy, or we don't think that we should be happy. Een van de obstakels die in de weg staan dus om gelukkig te zijn, is dat wij onszelf niet toelaten om gelukkig te zijn. Of course, another reason why we may not think that we should be happy is because we don't think we're good enough. En het is vaak ook zo dat we denken dat we niet goed genoeg zijn. Because we think we've got a lot of sort of limitations and failings, which we probably have. But that's not a reason not to be happy. We denken dat we heel wat beperkingen en tekortkomingen hebben, en waarschijnlijk is dat nog juist ook, maar dat is geen reden om ongelukkig te zijn. So when we look at life, the basic facts of life is happiness and suffering. De basisfeiten van het leven zijn lijden en geluk. I mean, more sort of immediately, it's pain and pleasure. But the pain, even when we experience pain, it doesn't mean we have to be unhappy. So that's a bit different, pain and pleasure. And when we experience pleasure, doesn't mean we're not suffering. So basically they're not the same thing, happiness and suffering, pain and pleasure. Geluk en lijden zijn niet noodzakelijk hetzelfde als pijn en plezier. In zekere zin is pijn en plezier ook meer direct. Maar als je pijn hebt, wil dat niet zeggen dat je per definitie ongelukkig bent. En als je plezier ervaart, wil dat ook niet per definitie zeggen dat je gelukkig bent. So when we do the practice that we did this evening, the metta bhavana, the development of loving kindness, in the first we start, and this is the Buddha's, of course, his original teaching, we start with ourselves. In de eerste fase van de metta bhavana, is heel traditioneel ook, starten we met onszelf. And we say when we teach it, probably to wish that one may be happy. En in die eerste fase gaat het er ook over dat we kunnen onszelf wensen dat wij gelukkig zijn, of dus dat ik gelukkig ben. But one of the things that is very important is actually at that point and in our lives to actually experience some happiness. Because if we wish that we are happy and we don't experience happiness, it's sort of a bit limited really. We actually want to wish that we are happy and actually be happy. Mm-hmm. So in that first stage, what we're looking for is to be happy. Mm-hmm. Dus in die eerste fase gaat het er niet alleen over dat we wensen dat we gelukkig zijn. Het gaat er ook echt over dat het niet bij die wens blijft, maar dat we gelukkig zijn, dat we dat mogen ervaren. And the mind may find all kinds of reasons why, as I say, we shouldn't be happy or we can't be happy or it's not possible. But actually, in a way, it is always possible to be happy. Mm-hmm. En onze mind die zal wel proberen om allerlei manieren of redenen te vinden waarom we niet gelukkig kunnen zijn. Maar eigenlijk is het mogelijk om altijd mogelijk om gelukkig te zijn. Because it's not a question of removing our problems. The problems won't go away. Het is geen kwestie van onze problemen uit de weg te ruimen, omdat problemen gewoon niet weggaan. But we can do many things, but one of the things that we can do is look for the whatever in our lives we feel grateful for. That there is something to be happy about, even when we're feeling at our worst. I mean, I appreciate that sometimes it's just things may be so dark we can't see it. But usually, not always, but often, there is that light, something to be grateful for.
Normaal gezien is er eigenlijk altijd wel iets om dankbaar voor te zijn. Ja, soms kan het wel eens gebeuren dat het zo duister of donker is dat het moeilijk is om dat te zien. Maar toch, meestal is het mogelijk om een lichtje te zien waar je dankbaar voor kan zijn. And even if we feel quite critical of ourselves, surely we can find some, in fact, as we think about it more, many good qualities, or qualities that we can feel good about. En zelfs als we zeer kritisch zijn ten aanzien van onszelf, is het toch mogelijk om ook kwaliteiten van onszelf te vinden, waar we ons goed mogen bij voelen. So I mentioned we have these 4 Brahma Viharas. Dus hij heeft het net vermeld, de 4 Brahma Viharas. So in the first Brahma Vihara, we wish that others, after ourselves, would be happy. Dus in de eerste, de metta, wensen wij dat wij zelf gelukkig zijn en daarna anderen. What this really means, if possible, we want to share what happiness we have. We want others to have what we have. Dus dat betekent eigenlijk dat wij willen delen het geluk dat wij hebben, willen we delen met anderen. Because we've found a good thing, and we want others to have it as well. Want wij vonden een goed iets en we willen dat eigenlijk geven en delen met anderen. And as from a Buddhist perspective, we can see 2 kinds of happiness. Vanuit boeddhistisch perspectief zien we 2 soorten geluk. You could call this mundane happiness and spiritual happiness. En je kan het werelds geluk noemen en spiritueel geluk. And both these happiness have value. Both these kinds of happiness have value. En beide soorten hebben hun waarde. So the mundane happiness, we hope this person gets the job they want or passes their exam, and countless examples. Dus op het vlak van werelds geluk gaat het over, ik hoop dat die persoon die job krijgt, of dat zij slaagt voor het examen, enzovoort. But it's mundane in the sense that even if they get the job or pass their exam, the job isn't going to be an ultimate source of fulfillment and happiness. Maar het is op werelds niveau, omdat de job die iemand krijgt of het examen waarvoor geslaagd wordt, niet het ultiem bevredigende geluk geeft. So spiritual happiness is dependent on developing a mind pure of greed, hatred and ignorance, as we know in Buddhism. En spiritueel geluk is afhankelijk van een mind, en dat gaat dus niet alleen over denken, maar ook over het hart. Een mind die zuiver is van begeerte, haat en waan. So we want to share this happiness, we want to share it in the metta bhavana with our friends, with those that traditionally called neutral, that we just see around, which is actually almost the entire world that we don't know, almost the entire world, and even with people that we find difficult, traditionally called the enemy. We want everyone to be happy. Dus dit geluk willen we delen, niet alleen met onszelf, maar ook met vrienden, met mensen die we niet zo goed kennen, met mensen die we zelfs ook niet zo graag mogen, en uiteindelijk met alle levende wezens. This is not a naive wish, because we also wish them to have the causes of happiness, the conditions that will make them happy. En dit is niet zomaar een naïeve wens, want wij wensen ook dat zij de oorzaken kennen die tot geluk leiden, dat ze de condities weten op te bouwen om gelukkig te zijn. And then after that, I'm going to take the mudita bhavana, and that is happiness in the happiness of others. En de mudita bhavana is zich verheugen in of gelukkig zijn met het geluk van anderen. So what this means is that we go through stages like in the metta bhavana, but here we think of somebody who's really happy and joyful. Let's say everything's going well for them. Let's say in the worldly sense, and let's say even the spiritual sense. They're just really, really happy. This other person, not us. It might be us, but in this case it's somebody else. Yeah. We denken aan iemand, niet aan onszelf dus, niet aan onszelf, maar aan iemand anders die echt gelukkig is, waarvan we weten,
ja, die is gewoonweg heel, heel goed in, of die zit goed in zijn vel. But we notice what happens when we think of them, they're really, really happy. We notice how we actually feel. En wanneer we die mens zien die echt gelukkig is en zich gelukkig voelt, dan merken we op hoe wij ons werkelijk voelen. Because it is quite possible that we start comparing ourselves and we don't feel so happy, actually. We feel maybe envy. Ja. Het is heel goed mogelijk dat wij beginnen met vergelijken, ons vergelijken met die persoon, en dat wij eigenlijk ons wel een beetje jaloers voelen. Or maybe we feel insecure. We feel, well, what are they doing that I'm not doing? Mm-hmm. Of het kan ook dat we ons onzeker voelen en ons afvragen wat doen zij of hij wat ik niet doe. Or we think how they've got much better conditions than I have, so I feel envious. Mm-hmm. Hoe komt het dat zij betere condities hebben die tot geluk leiden en ik niet, en dus kunnen we ons afgunstig voelen? So when we feel this, and it's very difficult to admit it, because admitting being envious is like really, we feel really ashamed. Mm-hmm. But actually, that's natural. We all feel envy when we can't. You're either going to feel delighted or you're going to feel envious. I mean, you could just feel nothing, but if you don't feel delighted, there's something that we can't quite feel happy about. Mm-hmm. Het is moeilijk om het toe te geven eigenlijk, hoe we ons voelen, specifiek natuurlijk als het over afgunst gaat, omdat we ons schamen. Maar eigenlijk is het ongelooflijk natuurlijk dat we ons soms jaloers voelen, omdat wel als we iemand zien die blij is en gelukkig is, zullen we ons ofwel echt verheugen en blij zijn, ofwel zit er iets dat speelt en dat we niet echt kunnen ons verheugen en dat kan wel iets afgunstig zijn dan. And when we notice that, that's really good, because that is a kind of cutting edge opportunity for awareness and transformation. That's really good. Mm-hmm. To actually find that reaction, that's what's happening. Mm-hmm. That is the ego speaking. That's useful. Mm-hmm. So we work with that. Ja. Dus het is zeer goed dat we dat opmerken, want het is zo het scherpe randje waar we ons op gaan begeven, waardoor transformatie mogelijk wordt. Het is het ego dat spreekt, of dat iets toont. And be kind to ourselves, but sort of work with it. Ja, dus tegelijkertijd vriendelijk zijn voor onszelf, maar ook ermee werken, want het kan getransformeerd worden. So there's a lot that could be said about mudita bhavana, but I'm going to move on to karuna bhavana. Na mudita bhavana, karuna bhavana, de derde Brahma Vihara. Yes, so karuna, compassion. Karuna, mededogen. Yeah. So here, the advice is, it's the same with the metta actually. Metta is the basic emotion. It's a basic feeling and the basic attitude. We call to mind somebody who's suffering, whether they are our friends or somebody imagined or people around the world, and also people we don't like. We want to develop compassion, and we bring whatever positive emotion we have into relation with them. Metta is sowieso de basis. En in de Karuna Bhavana verbeelden wij ons of denken wij aan iemand die lijdt. En dat kan dus een vriend zijn of iemand die we niet zo goed kennen opnieuw. Ook weer iemand die we niet echt mogen. Eigenlijk gelijk wie in feite. And again, it's a great opportunity because we might notice first of all that there's a resistance to going towards the suffering. It's too much. Mm-hmm. It's too painful. I can't go towards. Ja. En het is opnieuw ook een heel goede mogelijkheid opnieuw om te zien wat er gebeurt, want er kan weerstand zijn om je te verbinden met pijn, met verdriet.
or we may feel horrified anxiety. Of we voelen horrified anxiety, onrust die, hoe moet je dat zeggen? Vertaan jullie horrified anxiety? Afschuwwekkende onrust. It's quite an extreme state, but it's when there's so much suffering in the world. I just can't handle it. I mean, like, the world is probably going to end. Can't handle it. You look at what's going on and you can't handle it. But actually, we can. We can. Dus je zou die horrified anxiety kunnen voelen, die afschuwwekkende onrust, als je denkt van, goh, wat kunnen we hier aan doen? Het gaat allemaal naar de vaantjes, ik kan niks doen. Maar eigenlijk kunnen we wel iets doen. And just one more thing about compassion. What it is difficult to put into words. So it's not exactly an ordinary emotion. It's something quite special. So we just explore that and find that out maybe over a lifetime of spiritual practice. What is compassion really? Ja. En wat compassie is niet zomaar duidelijk te omschrijven, en het is hoogstwaarschijnlijk zo dat we erachter komen, of dat we het in ieder geval verder en dieper kunnen exploreren door het spirituele leven te leiden, want het is niet zomaar een gewone emotie. So, and then fourthly, there is upekkha bhavana, upekkha, Pali, Sanskrit upeksha, which means equanimity. En dan ten laatste, de vierde Brahma Vihara is Upekkha Bhavana in het Pali en Upeksha Bhavana in Sanskrit. En dat betekent, of dat staat voor gelijkmoedigheid. And this Upeksha, equanimity, and even this whole practice is very, very far-reaching and potentially profound. Dus het is potentieel zeer diepgaande beoefening en heel, heel verrijkend. And because here we see suffering, and we develop compassion, and we see happiness, and we have joy, and we see the causes of happiness and suffering, which is conditioned. Everything arises in dependence upon conditions. Yeah. Wat hier gebeurt in de Upekkha Bhavana is dat je het lijden ziet, dus dat er kan compassie, mededogen ontstaat, dat je het geluk ziet, dat er dus medevreugde, mudita kan ontstaan, en daarboven of daarnaast of samen, dat je oog hebt, een besef van de conditionaliteit, dat alles ontstaat in afhankelijkheid van. Obviously that's a huge subject, that is the whole subject of what wisdom really is, to understand conditionality. But this is the insight which makes equanimity possible. Wijsheid gaat erover dat je begrijpt of leert begrijpen wat conditionaliteit eigenlijk is, en dat is zeer diepgaand en It's the insight that makes equanimity possible. Ja, het is het inzicht dat gelijkmoedigheid mogelijk maakt. So finally, just drawing what I'm going to say to a close, and if there's a few minutes for questions you can ask. All this practice of Brahma Viharas, of loving kindness, metta, karuna, compassion, mudita, sympathetic joy, upeksha, equanimity, is best. We need other people to practice. We need other people. And that is where the spiritual community, one of the ways in which the spiritual community is so essential and important. Een van de redenen waarom spirituele gemeenschap zo essentieel en belangrijk is om de Brahma Viharas te oefenen, en werkelijk te oefenen hebben we andere mensen nodig. I mean, fundamentally other people are necessary. I mean, you just to develop this on a cushion
won't really be very good. Because even if you develop what we feel a great positivity on the cushion, it needs to be tested. When it's tested, we really find out what our minds and hearts, where they are, which is necessary and good. Het gaat er dus niet alleen over om op het kussen heel wat positieve emoties te ervaren en liefde en dergelijke meer. Het moet getest worden in de praktijk, in de dagelijkse ervaring door andere mensen. Obviously, we practice the Brahma Viharas in every situation, work situation, family situation, on the bus. If you go on a bus, most people in Gent don't go on buses, go on bicycles. We practice it everywhere, but if we practice it within the context of sangha, then we all know what we're doing. So it's like we're developing together, we're learning together, and we're developing also an increasingly positive atmosphere of the Brahma Viharas together. Je kan het natuurlijk in gelijk welke context oefenen, in je gezin, op je werk, op de bus, de trein enzovoort. Maar als je het in een sangha, in een spirituele gemeenschap oefent, oefen je het samen en weet je waar je het samen over hebt en kun je elkaar ook ondersteunen. That's all I was going to say. Thank you very much, Mahamati. Thank you. Again, it was lovely. Pleasure.